deze nieuwe video van Polestar. Ik ben nu momenteel de video van gisteren aan het uploaden, zodat dat erop staat. Ik ben er wel een tijdje mee bezig geweest. Ik heb die hele nacht aangezet, omdat ik dan, zo kan ik dan ook heel de nacht gewoon mijn ding doen. Dus ik heb de video een hele nacht laten aanstaan. Die was dus aan het erten toen op dat moment. Zo kan ik die meteen plaatsen. Dat kost me dan minder moeite. Dagje Sea Life was echt super leuk gisteren. Ik heb er echt aan genoten. Dus dat is echt super, super tof. Op YouTube zit er nu ook een nieuwe functie in. Ze controleren ook van welke liedjes zitten erin. Ook doen er geen kindjes in mee en zo'n ding. Allemaal, dat wordt allemaal gecontroleerd. Eigenlijk de content constant. Dus hier kan je dat goed zien trouwens. Nu zijn ze daarmee bezig met controleren. Dus dat doet YouTube tegenwoordig heel vaak. Dus dan is het ook nog even wachten voordat je die kunt bekijken. Maar het was echt super leuk, Sea Life. Ik heb er echt heel hard van genoten. Dus ik ben er wel trots op eigenlijk, ja. Natuurlijk, het bracht wel heel veel herinneringen mee. Omdat ik daar ook wel jaren geweest ben met mijn mama. Elke zomer gingen we er naartoe. Dus dat was wel eventjes natuurlijk logisch dat je er toch wel eventjes aan denkt. Maar aan de andere kant ben ik wel trots eigenlijk. Dus het ging echt super goed eigenlijk. En met mijn tante en met mijn zus, jullie kennen die allemaal van TikTok. We zijn ook samen op kamp geweest en zo, dus ja, het was echt heel leuk. Dus ik heb er echt wel van genoten, dat was super tof. Dus voilà. Controle heeft niet zo lang geduurd, nu zat hem erop. En 4 augustus zien jullie allemaal, maar dan hebben jullie deze video wel gezien. De bel is gegaan. Hallo. Wist! Goed. Ik wil iets in mijn hokje. Het gaat zeer goed. Stil, wat is je doel hier? Daar zit hij dan. De woofie. Dat is goed. Kijk eens, een schoon haar uitje, de hamburger. Lekker aan. Wat is het geheim? Het is veel liefde. Veel liefde. Dat vind je altijd, hè, veel liefde. Kijk, dat is de hamburger. Mag ik zo. Ja, straks toch. En heb je er veel nog gevonden? Wauw!